Oh, daar is Piet ook al. God, die zat op de wc. Dat schiet niet op met haar. Ik was zenuwachtig, Sinterklaas. Zenuwachtig. Och, dag kinderen. Goedemiddag. Wat horen we nu allemaal? Oh, wij horen onszelf. Wij horen onszelf op de laptop. Ja. Ja, Sinterklaas is digitaal dit jaar. Omdat er corona is. Het is niet anders, kinderen. Het gaat niet anders. Maar Sinterklaas wil niet ziek worden. En Sinterklaas wil ook niet dat jullie ziek worden. En Sinterklaas wil ook niet dat de ouders ziek worden. Dus we hebben besloten om de intocht digitaal te doen. En jullie worden verrast. Want de Pieten heb ik het dorp ingestuurd. En de Pieten gaan bij jullie op bezoek. Ga alvast uit het raam kijken, want voor je het weet rijden ze ook bij jullie door de straat. Kijk Sinterklaas, we hebben Kijk, nou vertel, hoe heet dit gat? Dit heet Reduzem, op Oh, zijn Reduzem. Fries. En de Pieten die Vroeger gaan... heette dat toch Roordenhuizen? Dat is helemaal correct. Oké. De Pieten die gaan alle straten bij langs. Alle straten? Ja, hier bij de basisschool gaan ze langs. Ja, maar de school is dicht vandaag, het is zaterdag. Ja, maar de straat van Maar de weten de Pieten dat wel? Ja, dat heb ik de Pieten allemaal verteld. Oh, oké. Ja. Gelukkig. Misschien moet ik ze toch nog bellen. Ja, bel ze straks maar even, Ja. want ik geloof er niks van dat die nieuwspiet dat allemaal snapt. Nee, misschien moet ik ze toch nog bellen. Ja. En dan gaan ze hier langs en ze komen hier ook nog, maar die kaart, groter dan dit kon niet. Maar hier gaan ze nog helemaal naartoe. En gaan ze lopend? Nee, ze zijn op fietsen. Maar hoe weten ze dan waar de kinderen wonen? Ik heb ze allemaal een kaart meegegeven, Sinterklaas. Een kaart? Een kaart. Met Oké. daarop alle straten. Maar ze weten ook waar Saar woont. Ja, Saar gaan ze bij langs. Oh, Iedereen. gelukkig. Oh, Ja. Gelukkig. Oké. Dus het moet helemaal goed komen. En heeft u alle mooie tekeningen al gezien? nee, daar heb ik nog Die niks van hebben we meegekregen. Dat is mij niet verteld. Hebben de kinderen in Reduzem dit allemaal gemaakt? Absoluut. Och, wat lief. Er staat overal welkom Sinterklaas. Ik zie de stoomboot. Ja, we zijn met de boot gekomen natuurlijk vandaag. Ja. Dag kinderen. Ja, het zijn Oké. allemaal prachtige tekeningen. Hier van Femke, Simone zie ik Its. Iets ook. Margriet. Its ook. Ja, Its is er dit jaar dat weer is bij. die schaatser. Bijna Sinterklaas. Nou, we hadden Maar ik toch- denk dat dit niet de schaatser is. Oh, oké. En we hebben hier die van Saar. Oh, is die van Saar? Nou ja, daar staat Saar op. Saar heeft de tekening klaar. En Maud, ja. Ja. U kunt ook nog rijmen, Ja. Sinterklaas. Nou, Mout heeft hem smout. Ja, wat leuk. Ja, En hier hangen ook tekeningen van Jesse, van Tom, ja. Pieter. Hey, Pieter. Hey, Pieter. Is dat een tekening van jou? Nee, Oh. nee, Sinterklaas. Ik teken niet meer. Dat kan ik niet. Oh, u kleurt. Ik kleur U alleen. bakse bruin. Ja. Oh, En Hè? Its, Daniel. ja, ik zie het. En Aukje, Tom, Jesse. Ja. Nou, wat een feest. Ja. En ik moet zeggen, Yes. ik vind zelf deze wel Suze. heel mooi. Van Menne. Ja, die is prachtig. Ja, daar ben jij. Ja, Jij maakt er een potje van. ja, afgelopen nacht was ik dat. Oh, oké. Ik vind deze tekening ook mooi hoor. Die is geprint, Sinterklaas. Oh, maar ja. dat geeft niet. Oh, oké. Wil jij de staf even opruimen? Ja. Goed zo, dan ga ik even zitten. En dan gaat Piet eens even kijken of er ook kindertjes zijn die aan het laptoppen zijn. Mag ik mijn boek alstublieft? Ja, absoluut, Sinterklaas. Goed Alsjeblieft. zo, dank u wel. Zo. De technische Piet, loopt het allemaal wat? Techno Piet? Ja hoor. Fijn. Zijn er al vragen? Oh, hier, van Frans en Marit de Boer. Is dat een stelletje? Dat denk ik wel. Frans Zo en Marit. klinkt het wel. Of zijn Ja. het broertje en zusje? Dat weet jij toch? Frans en Marit, volgens mij zijn dat ouders van kinderen. Oh! Dat denk ik. Oh. En maar die hoeven toch niet naar... Die kinderen kunnen toch zelf vragen stellen, Frans en Marit?
Maar dat vul ik ook in hoor Sinterklaas. Ik zie hier geen gezichten. Ik kan alleen namen naar gezichten linken en dit zijn alleen de namen. Oké. Maar hoeveel pieten heeft u Sinterklaas? Er zijn denk ik 7 pieten. Ja, ik In denk... het dorp. Vandaag hebben we 7 pieten. Ja, maar als ik alle pieten in Nederland optel, nou, dan denk ik dat er wel 7000 zijn. Dat denk ik ook. Ja, Ja. Ik heb zoveel, Ja. ja, die konden allemaal op de boot. Ja. Ja. Goed zo. En, Oh, kijk, Arnoud en Renske zitten klaar voor het raam, Sinterklaas. oh, maar zijn de pieten daar nog niet geweest? Nee, volgens mij nog niet. Oké, nou zeg maar, volgens mij kun je ook terugchatten of Ja, niet? dat kan maar ik. dat kan ook zo met een live verbinding, hè? Ja, Ja. zo is het. Wat doe je nou allemaal, Piet? Dat weet ik ook niet. Hij is er weer voor. Oké. Ja, ik kan niet terugchatten. Dat is wel. De techno-Piet die zegt telkens wat. Wat is er aan de hand, Piet? Gaat alles goed? Dat gaat prima. Oh, wat fijn. We hebben bijna 100 kijkers. 100 kijkers hoor ik. Nou, dit is fantastisch. Dat heeft die techno-Piet allemaal goed geregeld, hè? Echt wel, Sinterklaas. Ja, die techno-Piet is een dijk van een Piet. Precies. Die houden we erbij. Die houden we erin. Ja, we houden hem er ook bij. Ja. Zeg, kinderen, Sinterklaas heeft gisteren jullie verteld op het journaal dat we vandaag ook bingo gaan spelen. Maar omdat ik nu in Reduzem ben, is het wel de bedoeling dat we dat niet om 11 uur gaan doen, maar vanmiddag om 5 uur. Dan hebben jullie ouders ook nog even rustig de tijd om de bingo kaarten van www.hetjeugdjournaal te downloaden. Want anders moet het direct zo haastig allemaal en dan worden die ouders helemaal gestrest van en dat moeten we niet hebben. Dus dat wou ik nog even zeggen. Vanmiddag om 5 uur mogen jullie allemaal bingo spelen. En vervolgens kunnen jullie mooi na de bingo de schoen opzetten, want de pieten gaan vannacht fulltime door. Oh? Ja, jij ook. Ik ga Oké. slapen vanavond, maar jullie gaan aan het werk. Oké, Sinterklaas. Ja, bij deze weet jij dat jij Ja. vanavond ook je shift moet draaien. Nou, dan houd ik de agenda leeg. Dat zou ik maar doen. Ja. Prima. Zijn er nog meer vragen, DigiPiet? Oh ja, hier is een leuke vraag van Jelle van Dijk. Wie is Jelle van Dijk? Ja, wederom... Is dat eentje van de Dijk, Piet? Van de Techno-Piet? Dat weet ik niet. Oh, oké. Geen idee. Hoe oud is uw oudste Piet? Oh, mijn oudste Piet. Ja, daar mag ik wel even nadenken. Mijn oudste Piet, dat is de senior Piet, die wordt 6 december 73. Want Dat is- altijd op de terugweg vieren wij zijn verjaardag als we teruggaan naar Spanje. Maar Sinterklaas, wanneer mogen wij dan met pensioen? Jullie gaan nooit met pensioen. Duidelijk. Nee. Ik heb hier heel leuk nieuws. Heel Vertel. leuk nieuws. Bas Klomp. Bas Klomp? Ja. Zet hij de klomp ook op? Nou ja, ik dacht dat het ook om Bas Klomp ging. Maar het Oh. gaat om Anne Mout. Die is vandaag jarig. Is Anne Mout vandaag jarig? Ja. Dat, Ik- dan Misschien mag ik moeten we wel, dan daar- mag ik wel even in het boek kijken. Als het goed is, staat dat erin. Anne Mout. Hier staat ze, Anne Mout. Ja. Och, lieve schat, ik was het bijna vergeten, maar Anne Mout, van harte gefeliciteerd. En Piet zal er vanavond voor zorgen dat je niet alleen een cadeautje in je schoen krijgt, maar dat je stiekem ook nog een extra cadeautje krijgt. Die legt ze wel op tafel neer. Daar zorgen je ouders er wel voor dat je dat morgen in handen krijgt. Ja, zullen we dat zo afspreken? En vertel Piet straks maar even wat je wens is voor je verjaardag. Dan gaat ze Sint dat regelen met de Pieten. Nou, wat fijn. Fijne dag nog. Hè? En wel om 5 uur bingo spelen, hè? Ja. Hebben we nog meer vragen, Piet? Even kijken, ik hoor. Femke en Eline vragen of de Pieten ook langskomen vandaag. Nou, Ja. Femke en Eline, die vraag kan ik beantwoorden. Oh ja. Ja, ze komen overal langs. En weet je ook welke Pieten er komen? Wie zijn de collega's vandaag? Dat briefje, dat ben ik misschien wel kwijt, wie waar langs gaat. Ben je dat kwijt? Ja, sorry Heb je de Sinterklaas. regie nu niet meer? Maar Sinterklaas, het is ook zo druk. Nee, dat moet je wel onthouden. Dat verwacht ik wel van je, hoor. Nou, misschien zoek ik het zo meteen nog na. Ach, gelukkig. Maar zeg maar tegen ze dat de Pieten vandaag langskomen en de fietspiet zit er zeker bij. Nou, en we hebben bij Frans en Marit zijn ze al geweest. Ja? Oh, wat goed.
Ja, en Wat hier fijn. bij Lisanne en Rijk Jan zijn ze ook al geweest. Oké, wat fijn. Oh, en ze zijn ook bij Saar geweest. Doe maar. Nou, dat Ja. ze Saar niet hebben overgeslagen, daar maakte ik me wat zorgen over. Dat snap ik, Sinterklaas, Ja, maar want, ik heb op het laatste moment toch maar gezegd, ga ook maar bij Saar. Toch wel, hè? Toch wel. Oh, gelukkig. Ja. Goed zo. Nou, en kunnen de kinderen mij wat vertellen hoe het op school gaat? Is er nog iemand die Willen een leuk jullie iets verhaal vertellen over juf of meester? Zijn ze wat lief voor jullie dit jaar? Want Sinterklaas moet 4 september of december gaat hij naar school. Als de juf en de meester niet lief zijn geweest en niet goed voor jullie zorgen, dan hoor ik dat graag, want dan kan ik 4 december ingrijpen. Nou Piet, Nou, Sinterklaas. vertellen ze wat over school of nog niet? Nee? Nog niets. Nou, dat is toch ook weer wat. Ja. Oh, ja, bij Jelle van Dijk gaat het goed op school. Oh, gelukkig. En Ja. is dat meester Arnold? Dat weet ik niet. Oh, Jelle van Dijk, vertel eens in welke groep je zit en welke meester of juf je hebt. ik vertrouw die Arnold altijd niet hoor. Nee. Nee. Kijk, ik heb hier Lisanne. Ja? Lisanne heeft hele lieve juffen. Ja? Ja. Oh, wat goed. Dat is fijn om te horen. Oh, en Bas Klomp. Ach, weer die klomp hè? Ja, maar volgens mij... Eens even kijken, Dat is is wel dat Anne knap van- Mout? Dat is wel... Volgens mij zit Anne Mout erachter. Oh, maar Ja. ik vind het toch wel knap dat ze dat Bas dat zo geregeld heeft. Ja, maar zij vragen hoe oud u bent. Och, Sinterklaas is zo oud. Zullen we het daar kan niet het, over ik, kan het, hebben? ik kan het bijna niet, ik durf het bijna niet te zeggen. Maar volgens de telpiet is Sinterklaas nu minimaal 1700 jaar. Ja, En toch vindt u het nog leuk. ik vind het elk jaar schitterend om naar Nederland te komen en cadeautjes te kunnen geven aan al die kinderen hier in het land. En ook in Reduzum natuurlijk, hè. Ja. Ja, Ik heb hier nog een vraag van Frans en Marit de Boer. vertel. Hoe houdt u uw baard zo netjes? Oh, daar hebben we de Kampiet voor. En Piet, de Kampiet, kijk! Hallo! Oh, ik ben hier bij Menno en Iets. Kijk, hallo. Oh, Wat leuk, waar ben je? Hallo! Ik ben bij Menno en X. Oh, wat goed zeg. Dag, Ja. Dennis. Hoe is Ben het je met ook in jullie? Spanje? Horen jullie Sinterklaas? Ja. Dag kindjes. Oh, wat een fijne intocht vandaag. Hè. Het is wel een beetje gek en anders, maar dit is toch ook erg leuk hoor. Ik zie jullie. Wat hebben jullie mooie pakjes aan? Wat zijn jullie mooi. Sinterklaas, ik denk deze liedje sturen. Oh, jullie kunnen de nieuwspeed wel helpen. Ga maar mee op de fiets. Ga maar achterop. Is dat Of een willen goed jullie idee? liever naar Sinterklaas kijken? Ja, dat kinderen. snap ik. Oh kijk, daar is Piet ook. Ja, de hulppiet. Ja. Doei, tot later. tot zometeen, Piet. Goed je best doen. Nou, dit is toch geweldig dat dit allemaal kan, hè? Fantastisch. Dan ziet Sinterklaas op zijn 1700-jarige leeftijd gewoon de Pieter live. Nou, dat konden we 10 jaar terug echt niet bedenken. Nee, Sinterklaas, zeker niet. Oh ja, ik was nog met een vraag bezig. Wat was die vraag ook alweer? De kampiet. De Uw baard. kampiet. Ik heb een kampiet die kampt mijn baard elke dag. En dat is een kam die ook gebruikt wordt voor de hondjes van Sinterklaas. Dan hoeft Sinterklaas maar 1 kam te kopen. Ja. Ja. Ik had net een stukje chocola. Oh, is het lekker? Ja. Fijn. Wilt u ook? Nee, nu niet. Nee, dan word ik veel te dik. Ik wil geen obesitas. Duidelijk. Nee. Dat kan niet. Daar moeten de kindjes Oh. ook om denken hoor. Snoep met mate. Dus 1 chocoladeletter per jaar. 2 pepernoten per dag. En iedere dag 2 mandarijnen. Hebben we Ja. dat afgesproken? Fijn. Hebben we nog
meer vragen? Zo ben ik niet groot geworden, Sinterklaas. Nee, maar de Sinterklaas, hoe ouder Sinterklaas wordt, hoe wijzer Sinterklaas wordt. En Sinterklaas ziet dat er sommige pieten te dik zijn. Dus daar gaan we nu wat aan doen, heb ik besloten. U heeft helemaal gelijk, Ja, dus Sinterklaas. jullie gaan allemaal op dieet. Ik heb hier nog een vraag. Vertel. Jarnoof, die woont nu in Aldehaske, Helemaal een oude haske, maar Sinterklaas is vandaag in Reduzum. maar hij komt volgend jaar in Reduzum wonen. Oh, wat fijn. Dus dan kunnen we hem in oude haske schrappen. Ja, maar komt u dan dit jaar nog wel bij me in Aldehaske? Ja, zeker kom ik ook in oude haske. Ja hoor, dat is absoluut waar. Ja, Mooi. dat wordt geregeld Gelukkig. hoor. Oh, wat fijn dat je naar Reduzum komt, joh. Ja, dit is een prachtig dorp. Ja, dat is het ook. Daarom komen we hier ook altijd heel graag. Oh, en ik hoor van Doutsen. Doutsen vraagt... Oh, Doutzen, die mooie vrouw. Ik denk niet dat dat deze is. Oh. Die woont in een ander deel van Friesland, Sinterklaas. Oh, goh, wat jammer. Ja, Ja. dat is jammer. Ja, Sinterklaas, ondanks zijn leeftijd, heeft hij toch nog wel oog voor mooie portretten. Ja, Ja. Doutsen vraagt of ze vanavond haar schoentje mag zetten. Ja, zeker mag ze die zetten. Ze staat wel op de lijst ook voor vanavond. Is dat zo? Zeker weten. Ja, Volgens mijn administratie mag dat. Ja. Doutsen, zet hem maar vanavond. Doutzen, zet je schoen maar op. Zet wel je grootste schoen op, want daar kan er heel veel in. Ja. Hè? En doe de stiekem die andere er ook maar even bij, hoor. Dan regel ik dat wel even met de strooipiet. En je moet heel luid zingen, want Sinterklaas zijn gehoor gaat achteruit. Ja, ik hoor helemaal niks meer. Nee, Nee. dus zing goed. maar goed luid. Want, Ja. daar heb ik de oorpiet voor en die vertelt het me dan wel. Komt Ja. goed. Nou, dan heb ik hier een vraag van Noah en Simone. Korf. Mogen wij onze schoen vanavond zetten? Staan zij ook op de lijst voor vanavond? Noah en Korf. Nee, moet ik even terugkijken. Noah en Simone Korf. Nou, ik denk dat het slim is dat Noah en Simone geen schoen opzetten, maar een korf neerzetten. Dat lijkt mij heel verstandig. Want daar kan meer in. Dus Simone en Noah, jullie mogen de schoen opzetten, maar zet er stiekem maar even een korf naast. Een grote korf. Dan wordt die gevuld met pepernoten. Is dat een goed idee? En even een liedje zingen voor de oorpiet, dat zou ook heel fijn zijn. Dus doe dat maar. En Bas Klomp mag zijn schoen ook zetten. Die staat ook op de lijst van vanavond. Ja, Dat maar heb ik wil gezien. graag dat Bas geen schoen opzet, maar een houten klomp. Dat snap ik, Sinterklaas. Ja. Ja, Laat Bas maar even een houten klomp opzetten. Ja. Dat regelen zijn ouders vandaag wel. ja. Hè? Dat vind ik wel een goed idee. Bas, regel dat maar hoor. Ik zou echt hoor, een houten klomp. Dan herkent de klomppiet hem ook. Oh, en ik hoor net dat de Pieten ook al bij Nienke zijn langs geweest. God, wat zijn die pieten toch alert en goed bezig. En bij Fenna. Dat is toch wel aan de andere kant van het dorp. Nee, dat hebben ze heel vlot gedaan. Ja, Ja. fijn. Fijn. Sinterklaas, ik heb slecht nieuws. Nee toch. Ja, Wat? dit komt niet meer goed. Wat? Bas Klomp heeft geen klomp. Nou, ik denk dat... Een laars. Ik denk dat de Technopiet wel een klomp heeft en die brengt hem vandaag even. Nou, dan moeten we zorgen dat bij Bas Klomp een Maar klomp mocht dat nou echt niet lukken, Bas, dan mag een laars ook. Hoor je dat, Bas? Ja. Een laars mag ook. Ja hoor, gaan we regelen. Dat is fijn. Oh, ik heb hier een interessante geschiedenisvraag, Sinterklaas. Oeh, nu komt het op de hersenen aan. Maar vertel. Ik denk dat u dat kunt teruglezen in uw boek. Oh, gelukkig. Hoe ging het Sinterklaasfeest in de Tweede Wereldoorlog? Oh, dan moet ik even een paar bladzijden terug. Ah, hier staat het. Nou, dat was wel heel speciaal en heel lastig en moeilijk. Het waren barre en zware tijden. En toen werd er geen chocola gemaakt, konden we niet aan ingrediënten van pepernoten komen, maar toen waren er wel andere oplossingen. Toen maakten de Piet van takken maakten ze drijvende zeilbootjes, zoals je dat tegenwoordig ook wel doet. Ze maakten van oud ijzer maakten ze mooie dingen.
de breipieten die breiden sokken voor de kindjes en die maakten wollen ondergoed voor de kindjes en dat waren dan de cadeautjes. En als het in de herfst was, waren er wel appels te plukken en dan kregen de kinderen allemaal een appeltje van oranje. Maar cadeautjes, nee, die waren er toen niet. Nee. Nee, dat waren hele slechte tijden. Gelukkig is dat allemaal weer anders geworden en is dat allemaal weer goed gekomen. Net zo goed dat de corona ook voorbij gaat en dat ik jullie weer live kan ontvangen bij aankomst. Maar dan moeten we even geduld mee hebben. Maar soms heb je slechte tijden en soms heb je goede tijden. En gelukkig zijn er meer goede tijden dan slechte tijden. Dus dit komt weer goed en ik vind het een hele goede vraag. Ik heb nog een leuke vraag binnengekregen. Nog een vraag. Ja, en ik weet het antwoord. Jorik vraagt hoe lang uw baard is. Oh, dat weet jij? Ja. Ik wist het niet eens, joh. 25 pepernoten lang. 25 pepernoten, toe maar. Ja. Vorig jaar waren het 24,5 pepernoot lang. En dit jaar is het 25 pepernoten lang. Heb je dat gemeten Ja. met de pepernoten? Ach Ja. zo. Wat goed. En dan eet je ze lekker op. Hè? Ja. Ja, dat dacht ik al. Ik ben gek op pepernoten. En snoepjes. Wat fijn. Goed zo. Ja. Technopiet, is het helder of alle pieten bij alle ramen langs zijn geweest? Och, heden. Oeh, de Technopiet twijfelt of ze al bij iedereen zijn geweest. Nou, Maar we ze hebben komen een eraan, probleem. kinderen. Bij Sale Jonker Ja. is de Piet geweest, maar die heeft hem gemist. Want die was net even boven op zijn kamer. Ach nee toch. Ja. Nou, ik moet nu met spoed iets gaan regelen, Sinterklaas. Ja, regel dat, want Salem mag niet overgeslagen worden. Sale, ik ga ervoor zorgen dat er zometeen nog een Piet langs fietst. Zorg dat je klaar zit voor het raam. Gaan we regelen. Ja. En Salem, voortaan moet je wel beneden zitten, hè. Ja, kijk, we hebben geen beeld meer. Oh ja, daar is hij weer. Daar is hij weer. Sinterklaas werd gedelete. Even kijken. Oh, Jeljer Zijlstra die vraagt: wij hebben geen schoorsteen. Hoe lost u dat op? Ga ik ondertussen er even voor zorgen dat er nog iemand langs gaat bij de Haastritten 86. Ja, regel dat maar even. Nou, als er geen schoorsteen is, en dat gebeurt tegenwoordig wel vaker met al die gas- en elektrische aansluitingen, dan gaan Piet via de achterdeur naar binnen. Want dan ligt er een sleutel klaar, dat regelt de Piet. En dan gaat hij naar binnen en zo brengt hij de cadeautjes naar binnen. Maar als het enigszins kan, gaan we nog altijd via de schoorsteen, want daar zijn de Pieten helemaal gek op. Maar als er geen schoorsteen is, dan gaat het via de achterdeur. Nou, even kijken. Oh, Lizze. Volgens mij hing hier ook een tekening van Lizze. Ja, dat dacht ik ook. Die heb ik ergens gezien, in die tekening van Lizze. Ja, Nou, klopt. maar Lizze heeft haar chocoladeletter al op Nou, voor dit jaar. die schrok op. Ja. Dat kan niet. Lizze, het is wel de bedoeling dat je stukje voor stukje de chocoladeletter opeet. Vandaag een stukje, morgen een stukje. En zo ga je door tot en met 5 december. Het is niet de bedoeling dat je dat allemaal in één keer opeet, hoor. Dat vindt de Sint niet goed. Nee, dat gaan we niet meer doen, anders volgend jaar geen letter weer. Ik denk dat ze dat wel begrijpt. Dat denk ik ook wel. Ja. Maar als ik Lizze was geweest, had ik dit jaar nog één opgegeten. Nee, dat Maar kan dan, niet. en dan doen we het volgend jaar doen we het goed, maar dan zou ik dit jaar nog één opeten. Ja, maar die krijgt ze niet van mij. Misschien dat... Eentje is genoeg. Even kijken. Oh, Lisanne wil graag weten waarom haar vader niks krijgt. Nou, daar weet ik helemaal niks van. Wie heeft dat nu weer bedacht? Dat weet ik niet. Waarom krijgt hij niks? Ik ga eens opzoeken in de Ja hoor, administratie. jouw vader krijgt ook zeker wat, want hij is heel goed voor jou. Dat Nou. gaan we regelen. Dat komt goed hoor. Het kan niet waar zijn dat je vader niks krijgt. En Arnoud wil graag laten weten dat hij u heel lief vindt. Nou, ik vind Arnold ook heel lief.
Dank je wel dat je dat zegt. Want dat waardeert Sinterklaas zeer. Dank je wel. Oh, ik hoor hier dat ik te veel snoep eet. Wie is dat? Van Vimme en Gelbrich van Dijk. Wat is dat een mooie naam, Femme en Gelbrich. Vimme. Maar Femme, hoe komt ze erbij dat ze te veel eet? Wie vertelt haar dat? Ik denk dat ik te veel snoep eet. Oh, dat jij te veel snoep eet? Dat Ja, denk ik. Ja, maar daar hebben ze ook gelijk aan, want die schaal is al helemaal leeg. Ja, Nee, Vimme en Gelbrich, jullie hebben gelijk hoor. De Digipiet eet veel te veel snoep, dat kan ook niet. nou, ik breng de snoepjes dan wel bij u, Sinterklaas. Ik zal de remmer opzetten hoor. Ja, Zet ik ze dat hier is, nog veel, in? dat is veel beter. Dan zal ik erop passen. Zo. Hè? En vanaf blijven. Die bewaren we voor de fietspieten. Oké, Want die zijn nu Sinterklaas. afgetraind. Oh, Nienke Zwart die vraagt hoe wij zoveel pepernoten bakken. Ja, we hebben heel veel pepernoten gebakken de afgelopen maanden. Daar beginnen we in augustus al mee. En Sint heeft een pepernotenbakfabriek. En die staat op het industrieterrein van Madrid. En alle ingrediënten die koopt Sinterklaas uit Nederland, die worden helemaal op de boot naar Spanje vervoerd. En dan hebben we de bakpieten die de pepernoten bakken. Die bakken zelfs ware gaar. En dan gaan we met een vijzel, jagen we de pepernoten allemaal in het ruim van de boot. En hier in Nederland worden ze in zakjes verpakt, zoals jullie ze lekker kunnen opeten. Ja, Zo doen we dat, kinderen. En dat is ook zo met chocoladeletters. Die worden allemaal op het industrieterrein van Madrid gemaakt. en dan heb ik hier nog een vraag Ja, van Kanter Kamsma. ja. Met de groeten van Sibren, Simme en Imte. Doe maar, dankjewel zeg. Komt Sinterklaas ook in Vriends? Ja, komen wij ook. Uiteraard komen we ook in Vriends. Maar niet op deze kaart. Nee, dat staat niet op deze kaart, Piet. Dat zou je eigenlijk moeten weten. Ligt het dan hier, hier of hier? Nee, dat ligt er onderin. Naar Hier. beneden. Ja, Oké. daar ligt Vriends. Nou, Die pakken we mee, maar dat kon wel eens 4, 5 december worden. Dat lukt vandaag niet meer, maar we komen wel. mooi. Oh, deze vraag kan ik beantwoorden. Oh, gelukkig, want ik ben Van- moe van praten. Van Emmy en Marie uit Idaart. Akkoord? Die willen vanavond de schoen zetten. Ja? Kunnen we de Piet in Idaart wel vinden? Nee, dat is heel lastig. Maar Sinterklaas heeft dat opgelost. De Pieten hebben nu ook Google Maps. Google Maps. Ja, ze hebben nu... Maps. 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 Ja, een map. Kaart. Map betekent een kaart. Google kaart. Ja, en dat is een digitale kaart, DigiPiet. Dat zou jij eigenlijk moeten weten. En daar kunnen ze, de Pieten, het adres van Vriends intikken. En dan wandelen ze of rijden ze daar naartoe. Dus dat komt goed. En dat geldt dus ook voor Idaart. Ja, Dus daar uiteraard. komen we ook. Ja hoor, dat Ja. komt allemaal goed. De Pieten lopen tegenwoordig met een smartphone rond. Komt helemaal goed. En Ja, hier dat is- weten ze te vinden. Mooi. Nou, en dan hebben we nog een vraag van Keijen van Dijk. Oh, Mannen van Dijk? Mannen vandaag? Mannen. Mannen. Oh, mannen, niet mannen. Nee, mannen. Nee, ik wist niet hoeveel mannen die Van Dijk geproduceerd heeft. Nee, maar, dat snap ik. Oké, Die vraagt mannen Van Dijk. ook zo snel de wortel lekker vond. Uw paard. Ah, maar daarom gaat zo snel ook zo snel, hè? Omdat ze die wortels lekker vindt. Ja. Ja, zeker. Die waren dit jaar ook erg sappig en zoet. Ja, Dus, het was een goed seizoen. Zo snel heeft dat lekker opgepeuzeld. Ja, zo lust er nog wel een, mag ik wel zeggen. Ja. Oh, nou, misschien is dat een tip voor in de schoen voor vanavond. Ja, dat denk ik wel. Dan zal ik de Piet eens even vragen of dat ook beloond kan worden. Ja. Oh, en hier is nog een vraag voor ons beiden. Oh, goed. Goed. Zijn Sinterklaas en Piet nooit uitgegeten op de pepernoten? Nee, dat is een basisvoedsel voor Sinterklaas en Piet. Pepernoten en chocola. En daar raken wij nooit op uitgegeten, alleen wij eten het wel met mate. Dus elke dag een klein beetje, want anders worden de Pieten te dik. En dan passen ze niet meer. In hun kleding.
Absoluut. En Sinterklaas gaat geen nieuwe Pieterkleding voor de Pieter kopen. Nee, dat krijgen ze 1 keer en als ze te dik worden, dan is het basta. Ja, Duidelijk, dan Sinterklaas. zijn ze Piet af. Mooi. Even kijken. Oh, hoe groot is de fabriek in Madrid? Oeh, dan mag ik even nadenken, maar dat is best wel een grote fabriek. Volgens mij 103 zakken groot. 103 zakken groot? Ja, Zo groot? echt waar, dat denk ik. Ja, dat mag ook wel hoor, want we hebben een productiehal, we hebben een pakhal, we hebben een aanvoerhal. 103 zakken groot. Dat is wel heel groot zeg. Ja, Dat wist ik niet eens. ja, Sinterklaas. Nou, Ik heb het laatste uitgemeten, zak voor zak. nou wat fijn. Goh, Ja. wat goed dat je dat gedaan hebt, want jij wist dat die vraag misschien zou komen. Ja, 103 zakken groot. ja. Sinterklaas! Zo, Het is bingo! Bingo! is het bingo? Is er bingo? Sinterklaas bingo! Wanneer? Nou! Nee, maar ik heb net gezegd dat we dat om 5 uur vanmiddag zouden doen, omdat het anders te snel gaat. Nee, het is nu! Hier, kijk, daar staat het bingo-spel. Pak het maar. Hebben de kindjes de bloknotes wel gedownload van www.sinterklaasjournaal.nl? Vast. Oh, gelukkig. Hè? Gaan we bingo spelen? En wat zijn de prijsjes? Ja, zou dat u zijn vertellen, prijzen, toch? ja. Oh, zou ik dat vertellen? Nou ja, ik heb net gezegd dat de prijsjes geen chocoladeletters en pepernoten mogen zijn, maar dan krijgen de kindjes obesitas van. Dus we doen mandarijnen. Ja, vind ik een goed idee. Ja, en appeltjes van oranje. Ja. Zet hem op, Zwarte Pieten. Oké. Zullen we nog 1 vraag doen, Sinterklaas? Ik vind het goed. De laatste vraag. Waarom heeft u een mijter? Omdat ik die zo mooi vind. Ja. En Sinterklaas is uit zijn aard kaal en een mijter beschermt hem tegen regen, sneeuw, hagel. En het is ook herkenbaar voor iedereen, deze mijter. Dan weten ze meteen, oh, daar komt Sinterklaas aan. Ja. Wat zou ik een pet op doen? Dan denken ze dat het Jan en Alleman is. Maar nu weten ze dat het Sinterklaas is. Dus vandaar de mijter. Mooi. Nou, Sinterklaas. Gaan we nu naar het volgende dorp? Waar dat gaan denk we naartoe? ik wel. Ik denk dat we die kant op gaan. Oh, dan gaan we richting Leeuwarden. Dat vind ik wel een goed plan. Ja. Ja, oké. Nou kinderen, tot de volgende keer. Fijn dat jullie hebben mij willen ontvangen op deze manier. Ik hoop dat we volgend jaar weer bij de haven mogen staan. Ja? Doeg, Doeg. kinderen. Dag. Oh, waar is mijn staf? Zal ik het boek aanpakken? Ja, alsjeblieft. Dankjewel. Zo. Zo. Dag kinderen. Tot de volgende keer. Tot snel. Tot snel. Oh, zo snel is ook snel.